Was jij zo verliefd op mij, mijn schat? Ik had het gevoel dat jij me maar alleen aanbad. Vertel me nu eens, hoe kwam je tot dit besluit? Is er misschien een ander, is het nu uit? Waarom, waarom, waarom heb jij me laten staan? Waarom, waarom, waarom deed jij me dat nu aan? Ik vraag me af, wat was er bij ons toch steeds verkeerd? Toch hoop ik dat je altijd nog bij me wederkeert. Wachten zal ik, al duurt het misschien wat lang. Jij bent het meisje waar ik zo naar verlang.